Ik ben Erik Steging, getrouwd met Paula, twee zoons Bart en Tim en woon in het prachtige Overijsselse Battum. En ik ben een boer. Ja, we hebben een varkensbedrijf met kleine 500 zeugen, een vleesconcept waarbij we een gesloten systeem hebben waar we ons eigen vlees afzetten. En ja, ik mag de voorzitter en de kandidaat voor de BBB zijn voor de Tweede Kamer. Boer. Boer in de Tweede Kamer. Dan beginnen we al met de vraag, want dat vind ik een hele interessante discussie. Wat is intensieve veehouderij? Kijk, als ik als varkenshouder, maar ook als veehouder, denk ik in zijn totaliteit, als wij een verplichte mestverwerking nodig zijn, dan denk ik dat we te ver gaan. Wat we wel kunnen doen is in de mest een instrument zoeken om het in ieder geval als vruchtbare grondstof te kunnen inzetten in het land. En als je het dan verplicht moet gaan verwerken, ja, dan gaan we alweer extra ballast op helpen. Dus wat mij betreft geen verplichting. Het aantal dieren, ja, welke dieren, welke milieugebruiksruimte, noem het allemaal maar op. Alles wat opgelegd wordt aan ondernemers, dan begin ik mij ook alweer met de hakken, ja, in het zand of met een poot in de klei. Of in ieder geval nog steeds meer te verdedigen, want verplicht moeten we niet willen. We moeten wel naar een instrumentarium waar wellicht het milieu verder ontlast moet worden. En daar kunnen we ook als ondernemers kunnen we daar heel veel aan doen. En als BBB staan we daar ook open in. Ik denk ook dat het zo is dat wanneer het goed is voor de ondernemer, goed voor de dieren, goed voor het milieu, goed voor de omgeving, goed voor alles wat op dat moment bij elkaar samen kan komen, dan moeten we dat uiteraard doen. Maar een verplichting ook hierbij weer met milieuruimtes te gaan opleggen, bovenop de huidige milieuvergunningen en alle vergunningsinstrumentaria die we op dit moment hebben, is een no-go voor mij. Ik denk dat het verdienmodel sowieso wel uit de markt moet komen, de hoofdmoot. Maar ter stimulering en ook ter ondersteuning van bepaalde processen, we kunnen ook faciliterende diensten of subsidiabele diensten best een richting aangeven. Maar het moet altijd tijdelijk zijn. Als het in mijn ogen dierenwelzijn, nou, we zien hier ook varkens buiten lopen in de modder. Heel veel mensen willen dat allemaal graag zien. En zijn ook sommige mensen zijn bereid om daar meer voor te betalen. Dus dat maakt instrumentarium, dus kun je toepassen, maar is niet voor iedereen weggelegd. Dus ook daarin om op grotere schaal dingen mogelijk te maken en ook op dierenwelzijn, zou het ook best zo kunnen dat je ook vanuit de bevolking zelf zeg maar extra dingen gaat opleggen. Maar dan moet het altijd nog zo zijn dat als zo iemand dat verplicht opgelegd gaat, dat daar op een ja, op een gelijkwaardig speelveld in heel Europa plaatsvindt. En niet alleen op een heel klein schaal hier in Nederland. Dan moeten we dat opleggen wereldwijd wat mij betreft nog het liefst. Maar in ieder geval op Europees gebied. Om in ieder geval onze concurrentiepositie hier in Nederland niet nadelig te laten uitpakken.